Doet ik tracht de lach wel eens vleg, maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg, de doen een beer op skimoen zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Viske. Peer Boeloe en Sipke zitten in de sletswal. Ze sjuggen naar het wetter. En of er ook visken of orenbeestjes in zitten. Goh, Beer Boeloe. Ik zie jullie ook in de kroeg. Zie maar, daar in het midden van de sled, bij die wetterplanten. Hé? Ja, ik geloof het ook. Een skoe, ja. Goh, van waar zou die west hebben? En zo'n we hem opvisken met een stok of zo. Vindt Sipke. Nou, dan weet ik wel wat op, Leuk. Rob bij Boeloe dan. En hij rent op hoezongen. Ik hel je wat op, wenn mij het samen klaar is. Hij zet de sokken erin. Let op, ik had nog wel een angel in het hok. Als kwam ik je visken vanzelfs dat een wierm hoog er net doen. En even later rent er al maar de angel over het schouder. Hele grote dikke skoeg, la la la. We vangen strakjes, ja ja ja, een hele dikke visk. Een hele grote dikke visk, ja ja Sjonkt er ja, op ja. tuin. Ja la la ja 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 ja. Maar, nou komt het er dochs nog op onverzels of die dikke skoeg ek Pieterzil. Nou, eerst het angeltje maar in water. Zo. Ja. Beer Boeloe liet het jekje terug het wetter heen en werken. Zo daar in de skoeg. Nee, meer dat uit. Ja, nee. Daar, Beer Boeloe. Ja, Sipke, rustig maar. Maar ik moet eerst even zo. En dan, ja, en dan, nee. Nee, daar, Beer Boeloe. Ja, toe, Beer Boeloe, de skool heeft meer dat uit. Dat zocht dan wel. Als toch nog eens even niet meer zeist, dan zal ik de skool vangen. Hij zit haast onder het hekje. Ja. En, ja Jer, En hopla! Hey, wij hebben hem! Ja, we hebben hem! Ja, mooi, Beer Boeloe. Wat een grauwen hier. Het kind van een hek. Zo, nou even binnen, helje. Misschien zit de orenskoeg echt nog wel in het wetter. roept Sipke dan. Wat denkt Stal? Ja? Zou dat zo wezen? Mooi, maar afwachtje. En voorast lekker sliepen.